duizenden boeren die van de pleats naar de stad komen om de nijste landbouwmachines en de modernste trends te besjen. Daar hoop je de organisatie en de goed 200 standhouders op. Nou, wat wij zien is dat we een hele groeitramatie. We hebben 34% meer standhouders erbij. En dat zit hem vooral in bedrijven die onverwant binnen de melkveehouderij. Die presenteren zich hier. Er is een soort omtinken voor doorsmers op de beurs. Maar de grote machines liek je de eerste bezoekers toch het nieuwsgierigste vinden. De organisatie hoopt de komende 4 dagen op zo'n 30.000 bezoekers. En ze zijn optimistisch hoe de handel die dienen worden kan. We zijn goed hier hoor. Dus wat dat betreft, dan wil ze investeren. En de bezoekers hebben in december de tijd om naar een beurs te gaan. Het is natuurlijk grondig waar, hoe het loon net op. Dus dat maakt het dat het moment is om dan eventjes naar een beurs te bezoeken en alle nieuwigheden te zien. Gouden handel voor de handelaren, Sonia Sissen. Maar zij is het ook weer net. Wij kunnen merken dat het een goed hier is, dat de boeren goed draait hebben. Wij weten wel dat de boeren die zijn op het ogenblik wel een beetje voorzichtig, want de melkprijs is wat naar beneden gegaan. Het is ook wel een beetje onwis hoe het volgende jaar komt met het quotum maar ook gaat. De beurs draait om innoveren en nieuwe trends, maar het gesprek gaat tussen de nieuwste machines toch vaak over een vertrouwd onderwerp. Het molkquotum en de molkprijs. Als het maar boven de kostprijs is, dan heb ik geld om te investeren. En dat burgert voor iedereen beter. Ja. Kun je ook wat meer trekkers verkeepje? Nou, daar staan we je voor natuurlijk. Ja.